toch hier. Je slapen zitten hier, toch? Ja, klopt. Hoe kunnen die ingevallen zijn? Of wat zijn ingevallen slapen? Nou ja, het punt is, ingevallen slapen heb je misschien niet door. Maar bij jou, als ik met een naald erin ga, dan kan ik best wel diep gaan voordat ik bij de botten kom. Nou, okay. Wat zorgt ervoor dat het ingevallen is, is als dat vet wat daar tussen zit, allemaal minder wordt. Dus dan zie je ongeveer meestal, vooral hele, wat slanke, echt hele slanke vrouwen. Ik voel mij niet aangesproken. Nee, dat moet je ook niet doen, maar hele slanke vrouwen. Maar dat zijn echt die een beetje ranke ballerina-types. Die krijgen dat ze dan echt dat die jukbeen er heel prominent wordt. En dat een beetje, ik vind dat altijd heel vervelend om het, zeg maar, een beetje een soort skeletachtig uitzicht binnen krijgen. Nou, sommige, dus dat is echt hier, dat gaat naar binnen? Dat gaat naar binnen. Okay. En zie je soms, en dat had ik zelf nog helemaal niet door, dat sommige vrouwen dat ook gaan verhullen met het haar. Ah. En dat is heel goed te behandelen. Ja, want hoe kan je dat behandelen? Wat zijn de manieren? Dus over het algemeen wordt het behandeld met een filler. Ja. En er zijn een aantal mogelijkheden. Wij werken het liefst met Sculpta. Ja. Sculpta heeft het grote voordeel, dat is weer een middel wat heel erg op het collageen werkt. Maar wat echt heel vloeibaar is. En dat vloeibare prikkelt eigenlijk de huid om meer volume te maken. Ja. En daarmee kan je, dat is wel belangrijk, want hier zitten ook wat aders en dat soort zaken. Moet je voorzichtig mee zijn. Ja. En, maar je kunt het ook gewoon met een filler. Een filler die dus op het collageen werkt? Ja. Maar je kunt ook met andere fillers werken die direct resultaat geven. Oké. Okay. En wat kan iemand verwachten die dat doet? Hoe gaat hij eruit zien? Het is heel goed te behandelen. Ja? Mensen krijgen een beetje de indruk, het zou niet veilig zijn. Het is, als je dus goed weet wat je doet, dan gaat dat eigenlijk allemaal gewoon hartstikke goed. Okay. Maar het effect is direct zichtbaar en houdt, afhankelijk van de filler, houdt dat dus anderhalf jaar tot 2 tot 3 jaar. En dan is dit gewoon voller en dan vallen die jukbeenderen minder op, zeg maar. Minder op. En wat ook mooi is het geeft weer een liftend effect op verschillende gedeeltes van het gezicht. Okay. Dus het lift ook. Okay. Lift ook. Duidelijk. Wil je daar nog iets aan toevoegen of kan ik hem samenvatten? Ja, zeker. Goed. Als je dus last hebt van ingevallen slapen, dus dat je jukbeenderen bijvoorbeeld heel erg zichtbaar worden, dan kan je dat gebruiken met een filler, verschillende soorten. En het is met name belangrijk dat de collageen dan weer terug... Het collageen zorgt ervoor dus dat het volume weer groter wordt, waardoor het dus er gewoon beter uitziet. Laten we daarover eens zijn. Ja. Oké. Okay. Duidelijk, dankjewel weer. Alsjeblieft.